De Hollanders zeggen Holtum, de Limburgers zeggen Houten met de vastelavond. En hier op het middenplaatsje, zeg maar de markt van Holtum, is op vrijdagmiddag de vastelavond afgetrapt. En wie? Kijk maar. De volgende blijft nog niet voor dit leven vergeet. Als we er zullen wachten zien, dan geven we weer bescheid. Maar als genoeg bedenkt, wie wordt dit liedje klinkt. En iedereen de zakjes met ons zingt. Huff de glazen in de lucht. Nou, dit is inderdaad de eerste keer dit jaar. Dat wordt georganiseerd door een nieuwe stichting, Stichting Rocono. Die is opgericht speciaal voor dit evenement. Hoeveel leden telt de stichting? De stichting zelf telt 3 leden, maar goed, we maken uiteraard wel gebruik van vrijwilligers. We hebben een leuk programma, wat treedt allemaal op vanmiddag? Ja goed, we beginnen dadelijk met Timo en Dave. We hebben Spik en Span, we hebben de Shaking DJ's, we hebben Cartouche, Erwin. Ja goed, ik zal vast DJ Jackie hebben we. Wie wil u verwachten? Het is lastig te zeggen. Het is natuurlijk een gratis evenement. Afhankelijk van het weer. We kennen op dit moment van geluk spreken dat het druk is. Dus ja goed, ik hoop en het kan wel eens heel druk worden. De prins en de prinses van Holtum en ze wonen ook praktisch bijeen, hè? Jazeker, we wonen samen hier op de Kloosterstraat. En wie is het nu om die partner als prinses te hebben? Voor mij is ze altijd een prinses. En wat is, wie vindt het dat er hier nu zo'n festijn hier in Holtum is? Ja, ik vind het hartstikke schoon met alles wat er geregeld wordt hier. Niet alleen voor ons, maar ook voor het Holtumse dorp. En daar kunnen we alleen maar van genieten. Ja. Wat heeft ze nu gedaan als er een andere prinses naar het beter ingestangen? Ja, die besluit niet. Ik ben de enigste prinses. En bevult het goed? Ja, heel goed. Het is echt heel chic om samen met te maken en om hier voorop te gaan in de vastelavond van Houten. Marcel, een geweldig feest. Maar het is niet voor de katers zelf. Wie likt dat onderling? Ja, dat gaat heel goed. Dat is een aparte stichting. Er zijn een aantal enthousiastelingen hier uit het Houtumse Katerriek die zich bijeen hebben gepakt en dit evenement op touw hebben gezet. Ja, dus alleen maar te waarderen dat er lui zijn die dat initiatief willen oppakken. We zijn als Katers een kleine vereniging, dus we hebben al druk zat met onze eigen activiteiten om die rondgebreid te krijgen en te kunnen regelen. Dus ja, het is alleen maar chic dat er lui zijn die dit willen oppakken. En wat verwacht je? Vooral jeugd of verwacht ze later ook ouderen? Ja, ik denk, ik heb links en rechts begrepen dat er ook een paar collega-verenigingen uit de regio hier naartoe komen. De Loverman uit Buchten en een paar van de Bessenbewiners uit Boren. En ik geloof nog gaat van de voetenleraar uit Nieuwstad. Dus ja, ik denk jong en oud. Ik denk, ja, dat is allemaal hier lekker in de buurt. Hoeft niet gans naar Zittert te gaan. Hè. Dan, ze kennen de jeugd en ook de iets jongere jeugd, oudere jeugd zal ik maar zeggen. Die kennen dan lekker hier in het dorp komen genieten. Hè. Oh mamma mia, hup se capito. Pronto Giuseppe.